Ik vond het goed maar een zoel waartype wat we hier. En verder bewolking, maar de zinnenkamer staat er gewoon niet meer bij. En we hier een enkele bui of een buiken. Ik kan beter zeggen een buiken. En de wind is sterk, matig en krachtig. Wel, jong is het nog warm. En ik denk dat we jong nog wel de zinnen hebben. En verder hebben we jong een temperatuur om 8 uur in de zomer bij de 21 of 22 graden in. Dan op naar vannacht. Eerst flinke opklarings, later meer bewolking en een temperatuur om bij de 18 graden heen. Ja, de wind nog altijd nu het zuidwesten mooi en die is matig of zwak verder op de provincie, maar in het kust- en maatgebied duwt die wind gewoon vrij krachtig of beteden krachtig, krijgt 4 van 6. Morgen een snij mooi. Ik denk bij ons toch wel aardig droeg waar. Ja, het is onstabiel. Er kan een bui ontstaan. Maar dan komt vanuit het zuiden en zuidwesten van de dag. Letter komen de buien met Tonger en Rijnus kant op. En dat betekent eerst nog wel zinnen, regelmatig zinnen. De meeste zinnen in het watergebied en onder de kust. En verder een temperatuur tussen de 22 en 24 graden. Dan letter op de dag die Rijn- en Tongerbuien. Die had ik van de joen en de nacht. En dan kunnen wel eens flink wat wetter vallen. De wind die komt uit het zuidwesten mooi, want misschien ik wel even westelijk. En die zal matig en krachtig wezen, de krachtige wind in het kustgebied. Wel, zeggen we vanuit, dan komt een manjetje in met zo'n 20, 21 graden. Tiese met zo'n 29 graden. En wijze met zo'n 19 graden. Op alle dagen toch flink wat wind. En we hebben het over pittige buien, soms met Tonger. Maar de zinnen komt ik te vast in. We maken manje, maar we hebben in het waarsje.